Dit slieden we eerst helemaal grijs. Nou, dat vond ik dus net mooi. Nou, roze is een beetje mijn lievelingskleur. En nou ja, die hebben we dus ompimpt. En nou, mooie logjes eronder. En een naam erop. En nou, dit is mijn pimpmobiel. Mooi. Nou, dit is dus mijn slieden. Die gebruik ik voor het trainen. Ik heb thuis nog Noorden slieden, die gebruik ik maar de wedstrijden. Maar die wil net door de bochten heen. Die wil eigenlijk met terug uit. Ik ben een sprinter. Ik doe 60 seconden op 80 meter. Maar net met deze slieden dus met mijn eigen. Nou dames, de baan is dweilen, we gaan er los. Mooi. Ik wil een lekker drinkje. Ja, ik vind het echt superleuk. Het is echt een sport. Dat is echt, nou goed fysiek bezig bent. En nou ja, toch 1 keer in de week. Goed trainen. En elke hier had ze NK's. Die kant op. Het is net een speciale sport voor mensen met een behandeling, maar hier in Lout trainen vooral mensen met lichamelijke behandeling onder voeten. Het is, maar met een wedstrijd is het alles teruggekomen. Gewoon mensen met zonder behandeling. Mensen zonder behandeling die gebruiken vaak een oren prikslieden, waar ze maar knibbels op zitten. En dan kunnen ze langer halen, maar het is zo zus. Maar in de praktijk blijkt toch wel dat wij in de roze zitten. Dat wij toch wel wat meer kracht in die armen hebben, terwijl wij die atletisch een beetje compenseren kunnen. Op uw plaatsen, klaar, af! Ja, echt. Als je deze sport doet en de haast van is, dan mag je echt deze sport doen. Dit is echt een supersport. Je is al die energie kwijt. En alles is gewoon, ja, in kwijt. Dat is toch gemeen. Is het dat ik eerst van tevoren deze is, dus de bocht mag nemen. Gaat goed al, je? Nu hekt in de gaten, want hij op deze is maar zelfs ik maar even. Zinnewold staat regensnet om te prikslieden. Als je ook geïnteresseerd bent in prikslieden, meld je dan aan bij DOV Ljouwert of Vereniging Ongepast Sport met iets Sterkstra deel.